Varkensboeren met grote stallen hebben veel dak. En dat kan vol met zonnepanelen. Horizon Energy had daar wel oren naar en dus huurden ze het dak van Boer van Zutphen. Deze panelen produceren 300.000 kilowattuur stroom per jaar. En dat is genoeg stroom voor ongeveer 100 gezinnen. En dat over een tijdsbestek van ongeveer 30 tot 40 jaar. Maar ja, het kost ook wat, hè, om het hier neer te leggen. Ja, hier is wel het nodige geld ingegaan, ja. 750.000 euro om precies te zijn. Dankzij subsidie, onder andere van de provincie, is het project toch rendabel te krijgen. Binnen 10 jaar is de investering terugverdiend door verkoop van stroom aan het elektriciteitsnet. En stroom wordt er zelfs geproduceerd met een waterig zonnetje. Bij diffuus licht produceren deze panelen al goed. Het zou best zelfs zo kunnen zijn, dat kunnen we vanavond zien. Deze dag beter was dan bijvoorbeeld de afgelopen dagen toen het warmer was. Echt waar? Omdat het bij koeler weer wat meer op zou kunnen leveren. Als de panelen te warm worden, functioneren ze minder goed. In de stal zitten varkens die het milieu belasten. Op het dak wordt dat vanaf nu goed gemaakt door 2100 vierkante meter paneel. Een heel stuk compenseren we eigenlijk de CO2-uitstoot, om het zo maar te zeggen. Ja. Kijk, we worden in feite energieleverancier. Dus ja, min of meer energie-neutraal produceren, wat we hier gaan doen. Een klein essentje wordt u. Ja, een heel klein essentje. Ja. De panelen worden in de toekomst eigendom van de boer, maar blijven de eerste 17 jaar van Horizon. Dan heeft u de buit binnen en dan mag de boer gaan verdienen. Dan hebben wij een deel van de buit binnen en de rest van de buit gaat Erik van Zutphen dan binnenhalen. Ja. Ja. Ja, dat duurt nog wel 17 jaar voordat mijn installatie wordt, maar in feite misschien is het een stukje pensioen tegen die tijd. Die pensioenvoorziening op hun dak. De zeugen hebben er geen weet van. De varkens merken er niks van. Misschien nog een beetje voordeel, het wordt nog wat koeler in de stal. De installatie moet op 1 juli klaar zijn.